De ijshal in Ljouwt had juist er een record aantal bezoekers lutsen. Voor het eerst in het 34-jarige bestaan van de hal kwamen er 800 reetrieders op één dag. De grootste dokter wie daarbij tussen 3 en 4 middags. De massa-bezieten verraste directeur Johan van der Kooi. Dit hebben wij nog nooit in de voorjaarsvakantie nog nooit samen meemaken. Elke voorjaarsvakantie wie je altijd toch wel rustig en dan is het wel wat gebeurd. Hij meest al rieden, Maitiet komt erom. En in één dit hier helemaal oors zoals in één smoot ook. Dus prachtig. Het feit dat het squalvakantie is, helpt vanzelfs ook, maar verleden weken wie de ploegenachtervolging voor squalbaan in Tialf en ik daar wie de opkomst heeg. Dan maar even onder jonge rieders vreeg ik waarom het reetrieden nevens haar zo populair is. Door de Nederlandse beroemdheden van de schaatsers. Dat brengt dus bij de Spelen, want net alleen de prestatie van rieders als Jorrit Bergsma liet je een positief effect te hebben. Ook de shorttrackploeg had goede reclame maken voor de sport. Bij shorttrackvereniging Trias in Ljouwt binnen een soort onvragen binnenkwamen voor proeflessen. En het ledenaantal bij de club neemt toe. Afgelopen jaren stonden we altijd een beetje in de schaduw van het lange baan. Maar de Team NL, Jorien, Jeroen, Schenky, Daan, die hebben natuurlijk wel laten zien wat shorttrack is en hoe je dat doet en hoe mooi het kan zijn. Ja, en daarnaast hebben ze ook een verslaggever erop gezet vanuit de NOS die zich helemaal verdiept heeft. Ja, en dat betaalt zich nu al terug. Wat dat omgekeerd hadden e-sporten en hallen op het stuit neer te klaaien. Nou is de uitdaging om de aandacht vast te houden. Nou, volgens mij toen we op de no one ben. Iedereen had het naar het zin. En het zit weer even op elkaar. Mensen gaan de retens weer even sliepen of hebben retens gekocht. Gaat er even proberen, ben we een beetje beter worden. Nou ja, langzamerhand naar de Mighty en dan maar de rest gaan we wel los.